Hier ben ik weer met een nieuwe video van mij, waar ik er oftewel werd. En vandaag zitten we weer in Minecraft met Runa. Hey Runa. Hey. Er zijn een paar kleine veranderingetjes geweest. Grote veranderingen. Ja, grote. Be honest. We gaan het zo laten zien op de kaart en dan gaan we er in het echt naar kijken. Maar voor te beginnen. Ja, we gaan nu gewoon naar de kaart kijken, oké. Kijk hier even nog niet naar, dit is een work in progress. We zullen het zelfs nog wel laten zien, maar dat is nog bezig. Oké, dus we gaan hier. Hier is Spartene, dat is de naam van de stad. Het hele gebied heet Wartopia. De stad alleen is Spartene. Sparta en Athene. Fusion combination. Ik denk dat we vorige keer Husktown, Downtown, Glitch en Infinity hadden. Er is dus best veel bijgekomen. Oké, we gaan beginnen van bij het begin. Nee, we hadden ook Arcadia en Nee, die hadden we nog niet. Die hadden we denk ik echt nog niet. We hebben echt gewoon nog helemaal niks getoond, dus eigenlijk. Ja. We hebben niet eens Infinity Docks getoond. Ah nee, wacht, niet klaar. Niet af inderdaad, denk ik. Nee, ik heb die met eentje gemaakt omdat jij de hele tijd met een of andere command bezig was. Ja, oké, dat kan zijn. we hebben hier dus Tolki en dat is het gebied van een soort van hobbit persoon. Die heeft daar zijn hele gebied. Dat is wel een cool plaatje. We hebben hier de prison, dat is natuurlijk de gevangenis van het hele gebied. Met in de prison ook. Waarom is het trouwens zo rood? Ik kan mij dat niet zo rood. Ah ja, wacht. Ja, oké, okay, ik kan het mij wel rood die herinneren. Ondergrond is zo'n baksteen. En daar is ook ergens een knopje. En dat gaat dan naar hier. Verbanningseiland. Dit is het verbanningseiland. Daar overleef je eigenlijk gewoon niet. Nee. Dit is Kopenhagen, een klein visserstadje. Etrius, twee huizen en twee vissershutten. En ja, dat is het. Ja, dit is, dat heeft Rune dus gemaakt. Dat hebben we samen gemaakt. Dat hebben we ook samen gemaakt. Dit is Arcadia. Dat heb ik gemaakt. Dat heeft een stuk of vier huisjes. Gewoon een klein dorpje. En dan hebben we Texville. De derde hoofdstad. Eerst hebben we natuurlijk Spartene. Dan hebben we Infinity. En nu is Texville. Dit is een handelaarsstad. En als je hier komt, dan ben je een handelaar die hier je goederen wilt verkopen. En je hebt hier een inkomen en dan moet je je aangeven van hallo, ik ben Bart van de Velde. En dan heb je daarbinnen heb je credits voor andere dingen te kopen. En je kan credits verdienen. En dat is allemaal daarbinnen. Als je buiten gaat, moet je terug je credits afgeven. Want dan, ja, buiten Texville gelden die credits niet. Dan hebben we hier een weg gemaakt. Met hier een brugje. Hebben we hier een weg gemaakt dat hier een klein beetje kapot is gegaan, precies. En dat is dan naar Drowntown. Een paar mooie huisjes. Best een mooi stadje. En hier uit Drowntown komt de weg. En die gaat zo met een tunnel hier helemaal onder de rivier en komt daarboven. Dat is omdat we niet erover wouden, omdat we dan echt gewoon 20 kilometer omhoog moesten gaan. Dus ja. Ja, we was hier echt een gebergte, dan weer een rivier, dan terug een gebergte. En dan zit het pas op gewone grond. Ja. En zoals je ziet heb ik een paar uur gewerkt aan deze hele map klaarmaken. Allee, anderhalf uur was het denk ik. En zo kan je dus zien dat ik hier een mooi eiland heb. Daar het verpallingseiland. Hier een hele grote zee. Hier een ijsstuk. Hier helemaal woestijn. Dat kan je allemaal zien. Dus daar ben ik zeer tevreden mee. Wat gaan we eerst? Wat gaan we eerst tonen dan? Ik denk dat we eerst gewoon. Ik denk eerst alle kleine dingetjes laten zien. Zoals Tolki, Prison, Kopenhagen, Arcadia. Gewoon via de paarden naar buiten gaan, kom je ook echt al bijna de helft tegen. Zo, die dingen, ja. En dan kunnen we naar Texville gaan.
Dan Ja, kunnen we via via daar. Texville de snelle route nemen. We hebben iets gemaakt, dat zien jullie dan wel. De snelle route nemen, dan gaan we misschien met de andere snelle route naar Infinity Temple. Kunnen we van daar de tunnel laten zien en Downtown. En Eerst Infinity Docks moet ook nog tonen. ja, Infinity Docks kunnen we dan ook direct laten zien. En En dan misschien kunnen we ons misschien work ook in laten zien wat we progress. hiermee bezig zijn. En sowieso ook Ballingschap Eiland, dan weet iedereen hoe dat komt, dat je er nooit of er niet meer kunt overleven. Ja, oké, dus dan gaan we nu naar deze kleine dingetjes allemaal. Yay. Kom aan, hè. Sluit dat. Niemand Oei. moet weten Oh. dat daar een enorme kaartkamer is. Ja, echt hè. Ik ga even time set day doen, dan zijn we een Dammit, beetje ik was er sneller. bijna. Hier hebben we dus het mooie stadje weer. Wow, Spartine. De Oké, dan komen we waterfalls. hier buiten. We gaan nog niet. Wacht, nee, ik ga gewoon. Ik ga hier staan. Zo. Oké, dit huisje hebben jullie denk ik normaal gezien al gezien. Dan heb je hier Is dat het ineens huis? een heel fucking gevangenisje. Stel je voor dat Dat je hier is woont. Gewoon altijd echt. als er nieuwe Ja. gevangenen komen, gewoon zo van hallo. Kijk, Hallo. en komt er zo ineens van. Als er gevangenen uitbreken, zet jij waarschijnlijk dood of gevangen genomen Waar door de zijn de gevangenen. villagers zelfs? Want hier hadden twee Hier villagers stonden gespawnt. villagers. Ik weet niet Ja, wat die hier allemaal met zijn hun ze leven hebben allebei. gedaan. Oh, kijk. Ja, ze zijn nog altijd mooi om te chillen. Kijken hier chillen. Oké, dan gaan we de binnenkant van de dingen laten zien. Ja, Wil jij wacht, even de bewaker niet vliegen. zijn? Ja, ik ben even bewaker, joh. Oké, dus ik kom hier binnen. Ik ben een gevangene. Hallo, ik ben een gevangene. Mag ik binnen? Yo, kom maar in, non. Oké. Kom maar in. Zo. Zo. Ja, kijk, dit ben ik. Hier, Hier kijk. ben je. Mijn Hoppa. legitimatie. Zo, ja. Oké. Kijk, oké. Ziet er goed uit. Oké. Kom maar door. Haha, kom maar door. Oké, ja. Abetten. Lopen. Vind je echt Nee. niks? Twap. Oké, dan gaan we het hier eens even laten zien. Hier is de Hier hebben we cel, dus ga de er maar in. gevangencellen. Twee Hier. kleine celletjes en één grotere. Voor de brave jongens. Er kunnen dus drie mensen hier blijven. Alles in orde. Niemand heeft het gezien. Er kunnen dus drie mensen hier blijven. Drie best normale mensen. Hier, als je hier binnen gaat. Fuck, ik kan. Ah ja, wel, ik kan wel buiten. Kijk, hier heb je de douche, die nog altijd aanstaan trouwens. Ja, Ja, fair. daar gaat Is... ons water dus naartoe. Ja. Hier kunnen de drie mensen douchen, zo door een druk op de knop. En nu ben ik aan het verzuipen. Oké, I'll zo. save you, bro. Oké, dan gaan we hier naar buiten. Hier hebben we de keuken. Hier werken gewoon mensen zo om Ja, voedsel te hier maken, maken ze zo. pita. Hier maken ze Zo, pita en pita en sushi. En looksaus. pizza. En ja, zeer lekker. Ik zie al die dingen. Oké, hier gaan de gevangenen eten. Drie Kut. stoeltjes voor drie gevangenen. Ja. Een grote tafel, moet ik wel zeggen, maar Ja, ja. man, ik heb het hier gemaakt. Ja. Die mensen leven hier echt in een luxe. Oké, dan gaan we hier naar buiten. Dit is zeg maar waar dat ze buiten kunnen zijn. En met de Ja. rode grond natuurlijk. Gaan we dan naar de bewakershut? Ja, ik ga het enkel Jazeker. langs binnen open. Ah ja, Pak wel verschrik. even een hendel, Fuck, kom pak wel jij even binnen. een hendeltje. Hallo? Go. Ah, oké, zo. Hier is de bewakerskamer. Hier kunnen we de bewakers gewoon stuf pakken. Gewoon. Knoppies. Ja. Zo. Cool. Oké. Dan gaan we nu naar de andere kant. En dit is de kant waar de hele gevaarlijke mensen. Ja, wacht, er nog Fuck. niet ingaan. Waar Zo gaan we dat doen. de hele gevaarlijke mensen Ja, wacht. worden Nog niet op de verbannen. knop drukken. Nog niet op de knop drukken. Even voor de duidelijkheid, waarom dat er hier maar drie mensen in de gevangenis kunnen zitten. Dat Dat de komt rest omdat. wordt oftewel doodgemaakt oftewel verbannen. Ja. En als je echt heel stout bent geweest, bijvoorbeeld als je echt een koekje hebt gestolen, een kleuter of zo. Ja, dan mag je hierheen. Dus. Ah, fuck. Heb je mij nu Ja, dan ben je gestuurd? hier. Oh, ik kan geen zak zien. Hallo? Oké. Kijk, dan ben je hier. Hier zijn death potions voor als je echt gewoon dood wilt. En Ja. daar ligt een deur. Voor als je Oké. een Die deur gaan we wilt nu hebben. even En, zo doen. oeh, Nee, daar is het piep. ding. Oh, dat mogen we nog niet laten zien. Kut. Nee, echt hè, poep. Ziezo, wacht even, ik heb het op sunset gezet.
Kijk, nu kun je Kijk, voor de laatste kijk, keer kijk naar wat de. een kutzak zit. Kijk, en kijk, deze guy die leert hier echt over 5 nachten of zo. Ja, Kijk, en die wil dan. echt gewoon dood. Kijk, dus als je hier wilt weggaan, dan zet je zeg maar dood door de drowns en door al die vissen en shit. Dat overleeft je dus niet. En je kunt niet zomaar terugteleporteren. Nee, je zit hier gewoon Sick. vast. En als je dan zo denkt van, hey, ik leef. Ja, dan, ja, meedoen. Oké, okay, heel even een teleport terug doen. 2, 5, 5, 5, 5, 2, dat is de kaartenkamer, heb ik onthouden. Ja, oké. Okay. Voor de rest, ja, het probleem is, voor de rest zijn er, ja, heb ik niet echt die dingen onthouden. Dus ja, kom er maar uit. Dus we moeten nog heel even terugvliegen. Ik ga het wel even dag zetten dan. Dat Ah, was. ik ben eerst. Ik heb een Ben nacht ik eerst? gezet. Nee, ik heb het op sunset gezet. Waar zit je trouwens? Dag. Oké, ik ga terug naar de gevangenis. Ah, oké. Eigenlijk zijn we klaar met de gevangenis. Dus dan stel ik voor dat we Tolkien. Tolkien gaan laten zien. Joink. Dus voor het begin hebben we hier een mooie brug waar dat we over gaan vliegen. Want hier zit een muur zodat de villager niet Ja. ontsnapt. Hier heb Dit je is dus een een heel soort mooi van mooie plaatje. bandje. Met daar als een ding. Ik ga eerst zijn huisje laten zien. Wat Rune heeft gemaakt, natuurlijk. Oké, okay, hallo. Nee, Die let's deur gaat niet go. open bij mij. Oké. Nee. Ik had ze opengezet voor u. Dank u, game. Hier heb je dus een mooi open haardje en een plaats waar je kan lezen. Hier heb je zo het hele ondergrondse gevoel. Dat is wel heel cool. Hier kan je eten. Hier heb je gewoon lampjes. Hier kan je slapen. En hier heb je gewoon zo een chillkamer. Entertainmentkamer. Zo, Je hebt zo. geen schaken. Nogal moeilijk als die guy hier alleen leeft, maar Ja, ja. hij heeft geen vrienden. Waar is hij zelfs? Dan moet jij de naam luidop Waarschijnlijk is zeggen, hij wat? hier ergens. Kijk, dit zijn dus al zijn diertjes. Ah, ik zie hem al. Hij zit nog altijd vast. Hij is gewoon lekker aan het dingen doen. Hier zitten al zijn Dude, diertjes, een paar het is schapies, een een paar. wapensmid bij de potato's. Ja, oké. Okay. Hier heb je zijn kippies. En hier kan hij vissen als hij wil. Niemand heeft zijn naam gelezen. Wacht, ik zal zijn naam voorlezen. Zijn naam is Bill Spleet. Ja. Ruinen heeft die naam Wat? verzonnen, by the Nee, dat heb ik niet. way. Ja, oké. Okay. Wow, oké, okay, ik zal Probeer dat altijd voor. van die mooie beschaafde namen te zoeken. Of tenminste grappige namen. En dan komt jij af Oké, met je okay, kolfhumor. hier. Zo. We gaan nu direct. Nee, wacht, we moeten eerst de andere kant op, vind ik. Oké. We gaan eerst de andere kant op. Dan gaan we ook. Nee, ik wil eerst Kopenhagen daarna laten zien. Maar ja, oké, okay, ik Ik heb weet niet. geen spirit meer. Nee. Ah ja, by the way, hier was eerst een mooi konijnenbosje, dit bos hier. Ja, dit was een Maar bos voor ja. konijnen, maar de konijnen gingen lopen. Ja, Dit konijnen is zijn echt niet slecht, toch? Arcadia. Dit is echt heel satisfying, by the way. Arcadia, Godverdamme. jij hebt het Hier gemaakt, heb je hè? een huisje met villagers en kippa en een huisje en. What the fuck, maat? Die Guys, jullie villagers kunnen echt niet almoes. lopen. Ze hebben gewoon die hele farm kapot gemaakt. Ik vind het niet meer leuk. Oké, dit was Arcadia. Dan gaan we nu Wow. even naar Kopenhagen. Kopenhagen. Staan er eerst 2 huisjes en 2 vissers zitten. Pff, dan heb je ineens een stad. Amazing. Kunt er niet in. Ook nice. Bij u gaat dat ook niet. Aha. Kan Twee tinkelen. vissers die opgesloten zitten in een varken. Ik Weet denk dat ik. ze hiernaar zijn verbannen. Nee, niet de varkens! Sluit het. Je kunt varken. Ha, dan moet je niet gaan ha doen. Ah. Ha. Ah. Laat die daar maar zitten. Die is ook niet een ballenchap. Noep. Noep. Met een lelijke neus. Tu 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 En hier hebben we tu dus een paar vissers.
Goedjes, ik denk dat die gewoon even alleen willen zijn. Hier wordt er niemand... Oh, hallo meneer. Oh, hier kun je opstaan, hier kun je iemand sneak attacken. Gewoon zo van ze. Bam! Zoiets. Moet je er eerst op geraken, hè? Ja, maar dat kun je gewoon vliegend doen, hè. Oké, nee, dat gaan we niet doen. Oké, dan gaan we nu die richting uit voor... Tech City. Nee, weg. Texville. Hoe geprobeerd, maar... Ja. Kijk al deze konijnen. Where are you? Ik kan het zien, maar niet meer. Ja, kijk, hè. Dus daar had je dat bos. Je bent helemaal getrokken. De konijnen waren zo van... Nee, jij geeft mij bos. Ik wil wedden. Jij bent paard, ik wil paard. What the fuck, man. Dat geluid. What the fuck. Doe dat even niet, ze. Hallo, en hier ergens in het bos heb ik gehoord dat er een man woont. Er woont een man met een pan. Ja. Look at this. Oh, hier zijn konijnen, die proberen te ontsnappen. Ah, what the fuck. Oké. Op naar Texville. Yay. Ik heb trouwens 150 subs. Keiveel, thank, man. Thanks to all of you that I got them 100,000 subs. Soep. 100,000 subs. Ah ja, wacht, daar moeten we ook nog... Ja, oké, daar gaan we naartoe, naar Texville. Oké, ik zou wel even langs de binnenkant gaan. Heb je die fucking gekke poort gezien? Wacht even. Oké. Okay. Hallo? Can I get Hello. In, please? Oké. Okay. Ja. Yeah. Thank you. Oké. Okay. Now go sit on the balie. Yes. Just okay. Wait a second, please. Check in verplicht. Pijltje. Voila. Voila, pita met looksaus. Mag ik mijn chicken? Ik wil mijn held. Jongens, ben jij hier al eerder geweest? Wat is uw naam? Mijn naam is Gretje van der Zanden. Oké. Ben hier nooit eerder geweest. Maar nu wel! Hé, matje. Domme, het heeft niet gewerkt. Hé, wat zit je te kijken, hè? Frikandellenkak. Hé, Dwap, wilt jij je credits of hoe zit dat? Moet jij mijn credits, hè? Ja, wilt jij credits? Hier is de jong. Geef mij al credits. Kijk, schrijf eerst een naam hierop of zo. Nee, ik heb mijn naam al geschreven. Er komen mensen binnen. Denk niet dat die mensen binnen horen te zijn. Nou. Maar ik heb mijn naam al opgeschreven, dus hier. Ja, hier jong. Hier zijn credits. Geef mijn boekie. Niet een boekie. Nee, mijn boekie. Ah ja, uw boekie, ik weet het. Dat zit in die kist. Ik weet het. Maar wat zitten die twee zakken daar te doen? Wat doen al deze villagers hier ineens? What the fuck? Wat? Okay, hier, okay. Volgens dat boekie heb jij dus blijkbaar... Ja, maar geef mij boekie, ik wil boekie zien. Hier is boekie. Pak boekie. Oké, okay, kijk. Zoals je ziet in het boekie staat er Van de Velde Wart. Dat is ik. Ik woon niet in Wartopia. Het is kapot. Spartenen, ja. Ik woon in Spartenen. Dat moet ook even zo. Zo. Ik woon in Spartenen. Moet ik de mijne ook aanpassen? Spartenen. Ik woon in Spartenen. Dat wou ik niet doen. Nu heb ik een fucking ding gedaan. I did something. Oké, mijn naam is dus Van de Velde Wart. Ik woon in Spartenen. Ik ben geboren in 2006. Mijn beroep is staatshoofd, omdat ik gewoon de baas wil zijn van iedereen. Mijn aantal credits is 128 en dat klopt. Ik heb 128 textual credits. Ik heb meer dan 128 subs. Om nu. Ah, fuck. Oké, hier... Oké, man. Je hebt alles terug. Ik ga er niet even.
die. Geef me die shit. Ik raak er niet aan, oké. Ja, ik heb het. Oké. Check out, maat. Oké, nice. Dat poortje moet je even vervangen, Sebus. Based. Checkout verplicht. Check is mijn sikka. Zoals hier. Oh, nee. Maar dat doe je later, Oké, okay, dan gaan we nu door dit lopen. Dit zijn de eerste huisjes die gebouwd zijn, denk ik. Eén van cooked de. Food. Cooked and baked food. Dit zijn de winkeltjes. Dit zijn winkeltjes, inderdaad. Hier zijn gewoon vaste winkeliers. Hier heb je de ginger. De ginger shop. Everything orange. En, everything orange. Everything orange. Hier heb je patatten en wiet. Graan. Hier heb je... Hier heb je... Carrots. Hier heb je orange. Hier heb je thighs en crops. Kun je hier kopen. Hier is zo het rare... De enge heksenwinkel. Ja, dan staat hier zo ene met zijn kruppen. Kijk, hier staat een naakt ding. Kijk maar, ik heb keeplanks voor. Ik heb keeplanks voor van nu. Dat is gewoon om je pik te beschermen. Wait, what? Oké, dat laten we daar later zien. Hey, meneer, een kutzak. Hè? Hier hebben we het verkoopplaatje van de stenen dingen. Hier van de houten dingen. Ah, wat? Je moet daar zo eens op slapen. Dit is een beddenshop, die guy ligt hier te slapen. Oh man. Oké, nu dit laten zien. Dit is de troon van degene die hier woont. Ik weet niet waarom al deze villagers hier zijn. Maar hier zit gewoon de man die hier cool is. Ik dus. Oké, het volgende, warehouses. In een stad waar dat je fucking alles verkoopt of koopt, moet je warehouses hebben. Dus hier een van mijn warehouses. Dit ja, even gebouwd. Voor de duidelijkheid, kijk hè. Je gaat zien dat Wart heeft twee warehouses gebouwd en ik één. Wart's en warehouses zijn zo groot als een voetbalveld. En dat van mij fucking... Is... Ja, en mijn dingen die zijn zo groot als... Een soepzaak, een theewinkeltje of wat dan ook. En dat komt omdat we anders drie fucking grote dingen hebben. Dus er moet een beetje variatie in zitten. En daarom heb ik een veel kleiner ding gebouwd. Ja. Ik dank u. Kijk, je kunt hier wel lopen zonder te springen. What the fuck? Kom jong, doe verder met de rondleiding. Oké, okay, dit was dus mijn eerste warehouse. Dan heb ik hier... tweede warehouse. Dit vind ik er wel echt heel cool uitzien met dat schuine dak. Ik heb hier ook even kistjes in gezet. Zoals je ziet, best veel kistjes. Je kunt ook nergens naar boven. Dus als je iets wilt wegleggen, dan moet je gewoon... Moet je gewoon zo van... Yeet. Hide and seek, bro. You will never find me. You will never find me, what? I'm hidden. Ik heb hem gevonden. Oké, dan gaan we naar Runes en Warehouse. What the fuck, meneer? Ga weg. Kijk, dit is Runes en Warehouse. Ik vind het er ook echt heel cool uitzien, eigenlijk. Het is fucking klein. Het is wel voor mensen die minder slim, minder rijk zijn. Dat huisje slaan we nog even over. Dat laten we zelfs nog zien. Hier hebben we... Het... Zeg het niet, hè? Zeg het niet, hè? Het andere huisje. Met witte bedden en. Alles. Ja. Wacht, maak maar af. Nee, oké. Okay. Hier hebben we. Even voor de duidelijkheid: iedereen, geen racisme. Nee. Dat je het weet. Zeker niet. Kijk, dit is een wachttoren. Vind ik wel cool. Ruin heeft het grotendeels gebouwd. Je hebt gewoon boos te verdiepen. Je hebt een dak gemaakt, proficiat. Kijk, en hier heb je dit. En dan heb je hier zo'n coole dingen. Stijgers, yay. Kijk, ik ga even naar buiten. Druk op de knop.
Kijk, nu ga je er dood als je hier staat. Druk terug op de knop, want anders gaat alles kapot. Heb ik erop gedrukt? Ja, ja. Toch? Okay. Oh, de knop is niet eens kapot die hier bij de deur hangt. Nee. Maar dat is waarschijnlijk omdat de lava er niet lang genoeg was. Nee, na een tijdje gaat dat wel kapot. Ja. Ik heb dat getest. Ik heb dat getest, oké? Oké, okay, hier is dus de slaapzaal. En dan heb je hier het stuk dat ik heb gebouwd. Hier heb je gewoon een uitkijkpunt. En daar kan je zelf Spartenen zien voor een stukje. De Spartenen toch, hè? Nee, wacht. Nee, dat is helemaal niet Spartenen. Dat is helemaal niks. Dat is helemaal niks. Dat is gewoon een bergje. Ik weet niet. Dat ziet er een beetje cool uit. Oké, okay, en hier heb je het dak. Mooi, oké. Fieschat. Maar ja, dan moet nog verder. Helemaal tot beneden. Oké, okay, dan gaan we verder. Hallo meneer de village. Kai, zet je nu serieus? Wie heeft dit kapot gemaakt? Wat kapot gemaakt? Oh, dat heeft die lava gedaan. Was... Oh, kut. Een verkeerde ook. Maar waarom doen deze villagers zo kut? Ik wil gewoon naar binnen. Kijk, hier is een huisje. Ja, van de wevers, van de klerenmakers. Ja. Dat is dan weefvertel. Hier zijn twee huisjes met dak erop, by the way. Het zijn gewoon twee. Ja, dan kun je zo doen. Kunt je zo van. Yo, bam! Ah! Man, mijn nieuwe huis is op. Kan ik die even lenen van u? Zeker. Okay. Dank u. Nee, is wel steeds. Ah, kak, ik ben echt slecht in deze game. Kijk, kijk, pro. Oh, oh fuck. Ik ben ook gevallen. Oké, okay, kijk, hier hebben we een cool dingetje met. Wow, je kunt hier onder zwemmen. Je kunt hier zelfmoord plegen. Het enige wat jij aan denkt, je kunt er zelf voor liggen. Zijn jullie nou klaar met zelfmoord plegen? Ja. Kijk, en hier hebben we dus een paar bedjes. Hier is een klein plaatje. En dit is een klein beetje geïnspireerd op waar dat we nu naar gaan kijken. En dat is... BAM! Dit! Dit is een bouwwerk dat Rune heeft gemaakt. En het is een hotel. Herberg. Meer een hotel. Echt zo'n fucking herberg. Huge fuck. En zoals je ziet, hier heb je het kookplekje. Hier heb je de middending met glas daar. Binnenplaats. Dus altijd zon. Hier heb je het leesplekje. En dan gaan we nu naar de eerste kamer. Bam. Je wilt niet weten slaapkamer. Hoeveel mensen hier al... Ja, wacht, zeg het eens. Geslaapt hebben. Oké, okay. Hier heb je een andere kamer. Ja, en kijk, voor de duidelijkheid, als mensen hier al zo kut gaan doen van... Maar hè, hoe kom je dan bij in de kamer zonder iemand te storen? Ja, daar wordt niet de binnenplaats. Dan ga je hier, dan ga je gewoon altijd naar buiten. Ook als het regent, kun je daar, want er is gewoon glas. Ajo, ik heb dan alles gedacht. Oké, okay, kom mee. Wow, we gaan naar de volgende verdieping. Hier zijn kleinere kamers voor kleinere mensen. Voor mensen met mindere meisjes. Dan gaan we naar een andere kleine kamer. Voor even kleine meisjes. Dan gaan we naar een tussenplek. Heb jij een vriendin, Wart? Hier heb je... hier heb je een brug. Hier heb je een brug. Die verbindt alles zodat je toch nog altijd niet door iemand zijn kamer moet. Of door iemand die aan het douchen is. Jee. Yeah. Oh man. Zo. Heb jij de waterdingen wel afgesloten? Ja, oké. Oké, dan. Oké. Okay. Genoeg gedoucht voor vandaag. Kost wel allemaal water, hè? Zo. Oké. Oké, dan gaan we nu zo hardcore parkour. Oh, oké, okay, nee, dat werkt niet. Dat ging niet werken.
Oké, dan gaan we nu. Allee, jong. Fuck. Hey, kijk, deze meneer is aan het verdrinken. Noob. Noob. Ik heb dit plekje gemaakt met daar geen water, zodat je hier altijd verdrinkt. Kijk, Allee. ik kom er gewoon uit. Push him out of it. Ja. Ja. En hier Kip. heb je ook zo lekker bankies. Ik kan hier chillen van. Hey, heb je Jeet. meer tijd om Minecraft te Jeet. spelen? Nee? Fucking dierenbuil. Hier heb je een paar kleine. Afa. Maar hij is een koekkak. Hier heb je een paar kleinere huisjes voor kleinere mensjes. En hier heb je een heel cool huisje waar dat je naar beneden gaat. Dit was actually het eerste huisje dat hier stond. En dit Nee, het volgens mij tweede. was dit het eerste wat er stond. Ja, dat kan ook. Maar dit is niet echt een huisje. Oh, Dus ik kom kijk! training gedaan. Iron Golem. We Hallo? hebben al één Iron Golem. Dit is een. Dit is de trainingsbaan. Ja. Lick it, bitch. Wow, er zitten ook kleine kindjes mee te kijken. Ja, Denk waarschijnlijk. ik. Oké, dan gaan we nu naar het huisje dat we zijn overgeslagen. Ah ja, njom. Dit is het systeem waarmee dat je fast travelt. Ja, maar je hebt er wel schoentjes voor nodig. Ja, Schoentjes kijk, met zoals je misschien salty. al is opgevallen. Nee, nog niet naar daar kijken. Hebben wij allebei schoentjes en daarop staat Schoenta. Soul Speed. Soul Speed 3. Mijn herobreinhoofd. Ja, ik kan zo in je gaan staan, dan zie ik. Soul Speed 3, dus daarmee kun je heel snel lopen. En als je daar dan zo speed bij doet. Fast as fuck, boy! Dit is dus het Miauw. snel travel systeem. En dat gaat tussen de drie grootste steden, Spartena, als middenpunt. En dan gaat er één lijn naar Texville en één vanuit Er kan toch nooit Spartena. een middelpunt zijn als ze met z'n drieën zijn. Hoe is er dan ooit een middelpunt? Ja, maar je snapt het niet. Kijk, nee, je snapt het niet. Kijk, dus je hebt Texville en je hebt Infinity Temple. Infinity Temple, dat heeft één lijn. Texville heeft één lijn. Hier heb je twee lijnen. Middelpunt. Oké, proficiat. En kijk, dus in 35 seconden ga je van hier naar Texville of van Texville naar hier. En in 50 seconden ga je van hier naar Infinity Temple en van Infinity Temple naar Let's hier. go! Oké, we gaan dan naar Infinity Temple. Ik heb geen speed Yay! gekregen. Ik heb je speed gekregen, denk Oh. ik. Zeg, Oké. ik loop al gewoon door. Het duurt dus ongeveer 50 seconden om dit te doen. Best lang, dus ik heb geen speed meer. Ik ook niet. Ah, jawel. Je hebt gewoon geen speed. Oké, Oh, echt. Dat geklets, man. Van die drukplaat is zo irritant. Ik vind het wel nice eigenlijk. Ik vind het wel nice. Man, we lopen hier zo de hele. Het is veel sneller dan. Zelfs vliegen is trager. Maybe. Nee, dat denk ik nu niet. Als je in deze lijn gaat, is vliegen trager, denk ik. Maar we gaan dit toch in survival doen, dus who cares? Eerst Infinity Temple nog eens. Hey, remember? Oké, dan gaan we Do, nu even do, langs mijn mooie huisje. Kut, dat Naar. ze niet eens een vloer heeft. Ga weg, kutzakker. Naar Infinity Docks. Kijk, look at this. Kijk hoe cool dit eruit ziet. Dit is Infinity Docks. Dat was al vorige keer niet. Dit zijn docks. Oké, Havens. heel leuk. Nu gaan we. Is de deur? Oké, de deur is toe. Oké, nu gaan we naar hier. Follow Kom me. toe. Yeah, boy, let's go. Oké, we gaan nu naar de En tunnel. ja, Drowntown. Ja. Drown down. Ik was het echt gewoon al Door vergeten. de tunnel. Wacht, waar zit je al? Zit je al in de tunnel? Ja, ik zit Ah al in nee, de daar tunnel. zit je. Oei, oei. Oké, ik ben in de Dit gaat tunnel. ook lekker snel.
Zo, gaat hij super snel. En dan gaan we weer naar boven. Wee. Oké, en hij weer de weg. Hier kunnen we ook al niet Hey. binnen. Allemaal, Kijk, hier is gewoon een paard gespand. Hier zijn twee paarden gespand. dit is Drowntown. Met hier een huisje, Wat daar een hier? huisje, daar Wat een huisje, hier? daar een Drown huisje. City, hoor. Zie je, ziet er allemaal drowns. Kijk wat een lilleke vindt. Eten. Poep. Oké, dus dit is Drowntown. En met deze weg ga je naar de brug die we daaruit hebben gezien bij Texville. Texville, bij Texville, bij Texville. Ja, en kijk, daar zie je een boom dat echt waar gewoon precies een stuk van is afgehakt. Dat komt omdat wij geen bossen plat branden. Dat is gewoon slecht. Ja, Doen wij inderdaad. niet. We hakken er gewoon een klein stukje van af, zodat het terug gaanbaar is. Gangbaar is. Ja. Whatever. En kijk, dit is de weg. We Dit is zijn groene een beetje jongens. kapot. Kutboom. We zijn groene jongens, kutboom. Ja, man. Oké, dan moeten we nu nog naar work in progress, denk ik. Ja, maar dat kunnen we via hier te voet doen zelfs. Dat is best dichtbij van Ja. hier. Dus hier heb je de brug. Een zeer mooie brug. Aha. We zijn echt pro's met bruggen bouwen. Check, er zijn nu al zeker drie bruggen in deze wereld. Ja, ik vind de bruggen In. zeer mooi. En zeker de volgende brug, die vind ik een van de mooiste bruggen. Die, Maar we hebben die, dus de die. work in progress, maar daarvoor hebben we ook nog zo'n klein plaatje. En dat is Ah met een ja. klein strandje. Dat is een heel mooi plaatje, maar het heeft niet goede bescherming. Er spawnen veel drones. Echt, hè? Maar voor de Slecht. rest, leuk plekje. Niet voor mij gaan. Wat gaat dat doen, hè? Voilà. Piet en mij dat Geen zelfs haat. weten. Wacht, het is vandaag Dank u. woensdag. Oh. Ja. Ik ga vandaag pizza eten. Pizza met looksaus. Pizza met looksaus. Lekker man. Ik Niet dat ga het zal niet voor mij smaken. lopen. Maar je Oké, kom dan. Wacht, wacht even. Wacht heel even. Wacht heel bent gewoon sneller. Oh, je gaat sowieso vliegen of zo. Kom dan. Ik wist het, Ja, maar nu ga jij vliegen. hè. Meet. Meet. Oké, sorry. Miauw. Oké. Terwijl we het Oké, mooi ga door maar. deze bossen gaan, Kijk hoe mooi komen bos, we allemaal bijna aan bergenhout. bij het plekje. Ik wist niet goed waar ik naartoe moest, dus daarom kronkelt het zo. Zo'n deer, nee. Naar Oké. hier, En hier zijn we nee. dan. Kijk. Echt kutverdediging. Kijk. Kijk hoe mooi. As women that see. As women that see. Het is wel niet echt een zee. Hier zijn geen drowns meer. Ja, omdat het We dag have is. overcome them. Nee, sowieso niet. We have won. En kijk, dit is gewoon een Nee. mooi plaatje, vind ik. Mooi Ja, ik ging plaatje. er chillen van. Tu. En daar heb je zelfs strandbedden langs die schildpadden. Hey, kutzak. We zijn groen, jongens. Ah, dat kut zeg. Wee! En hier! Een bruidje! Kijk eens, een Mannetjes. bruidje! Dit zijn brahekken, jong. We En zijn dan totaal zo. niet een bruidje, Kai, we je zet hebben weer een slaps hier bruidje. vergeten, hè? Dwap. Dat was ik niet. Poe, poe, poe. Poe, Plaats. Oh, poe, fuck. poe. Kut. Plaats dan, hè. Poe. Wat? I. Oh. Zo. En nu moet ik dat weer helemaal dichtmaken. Je hebt het kapot gemaakt. En kijk, Nee, daar dat is een zo wil work. je. Allee, dat is eigenlijk al klaar. We moeten gewoon nog een stad er rondbouwen. Ja. Nee, het is nog niet klaar. We moesten nog een doek plaatsen. Het is bijna klaar. Dit is Ja. een gevechtsarena. Met een hele grote tribune. En we hebben hier dat plaats waar Tribune. ik zou zitten.
omdat ik de landleider ben. Ja, en daar is trouwens de ingang, hello? By the way. Daar is de ingang. Ik heb hier een knoppie. Ik ben priester, dus ik ben een normale guy. Ik moet hier binnenkomen, terwijl dat mijn naaste weet medewerker. Je zit wel zo hier in de buurt, zo wel zo. Ja, ik mag hier... Mag ik erbij komen? Ja, tuurlijk. Oh. Ik heb geen vrouw, dus... Oké, ik ga nu op het knopje drukken. Oké. En dan spant er een heel leger aan zombies. Dat doen we dan met een toeker over. Daar gaat dan een toek over komen, zodat die niet branden. Yeah. En dan moet je hier zo in survival vechten. En dan ga je zo... You can do it. We hebben hier niet als deuren geplaatst. Oké, maar ik ga zelfs dan laten zien waar Rune nu is. Hallo? Dat ga ik nu laten zien, want ik heb iedereen doodgemaakt. Nee, ik heb iedereen doodgemaakt. Nee, er is eentje. Ja, oké, goed, jongen. Kom maar. Nee, ik heb gewoon rond. Ik had net een mooie poort voor geopend en dan denk je van, nee, dank je, ik doe het niet. Oké. I don't appreciate your work. Kijk, dus hier heb ik een mooi plekje van gemaakt gisteravond nog. Dit gaat naar de gevangenissen voor de mensen. Hier zitten mensen gevangen, die stout zijn geweest. Mennekes? Daarom hebben we ook geen grote gevangenis, omdat hier andere mensen komen. En hier hebben we ook de dieren. Hier zitten dieren. Voor als dieren willen vechten. Ja. Dus dan doet je zo die poort open en dan gaat je wel. En dan doet je die poort open en dan gaat ze van. Zoiets ongeveer. Oké, poort dicht. Poort open. Komt u? Ik kom! Oké. En dan gaan we zo even gewoon zo hier naartoe. Fuck dit is de plaats waar dat de mensen zich voorbereiden. Hier heb je een buitkist. Kijk, als hij hier ingaat, kijk, dan kan je het openen. Dat is oh, wow. Dat is een buit. Dat is alles wat ik al heb gevangen. Hè. Kijk hoeveel ik al heb gevochten. Hoezo kan je aan ijzerstaven? Ja, je krijgt daar ijzerstaven uit. En als je iets hebt wat je niet wilt, kun je dat daar ook zo ingooien. Maar dan gaat die deur openen en dan komt hier zo buiten de... Nee, fuck. Dat is echt niet mooi. Zo. De onverslaanbare Warakro. Wacht, ik moet eerst helemaal naar boven. Ik moet eerst helemaal rond. Kijk. Wacht. Doe die deur eens even open. Moet wacht even, het is weer nacht. Maar nee, het moet nacht zijn, want je moet op de knop kunnen drukken. Oké, ik ga nacht is naar goed. Buiten. Wacht, ik ga ondertussen in survival. Njam. Njam, dear people. Today, nee, wacht. Oké, speak. Oké, nee, hier is het echt fucking donker. Klein skontje. Nee, ik hoor nu goed. Ook gewoon al zombies. Het is goed. Ah, ik zie zo'n beest. Zo'n vliegbeest. Oké, speak. Good people, today we have a new challenger. But he's not new. We already know him. He is the undefeated Warakro. Ah! Yeah! Jij bent een konijn, meneer. Jij bent ook een konijn. And today, he is going to fight against some real mad people. We found them. Nee, op de knop duwen. We moeten de knop testen. Oké, sorry. Okay, and today, he will fight against our traditional zombie horde. Wee! Hey, zombies! Heeft die zombie een kind op zijn rug? Die zombies hebben kinderen op hun rug! Wat de fuck zijn die aan het doen? Sinds wanneer gebeurt dat trouwens? Ja, die komen met de vader op de schouder? Het gaat nooit gedaan worden. Het gaat nooit kindertijd gehad. Jawel, maar niet terwijl ik een zombie was. En ik denk als je die guy killt. Ja, kijk, zijn kleine leeft.
En today, ik ben gewonnen. The undefeated Waracro is still undefeated. Toen, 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 toen. Bam! By the way, we zijn elk echt geen Fortnite-players meer, dat moet je weten. Dat spel ik heb echt denk ik al kinder. Meer dan een jaar geen Fortnite meer gespeeld. Oké, doe nu een van die deuren open, want ik wil hier weg, want er zijn van die vieze beesten. Die vieze beesten. Maar toen moet ik eerst helemaal rondlopen. Kom, my child! Hey, pedo, achter u. Andere kant. En wat is het dierenluik? Ik heb een kutzak. Oké, best doe je de andere kant wel. Nee, maar ik ga dood, ik ga dood. Ik ga die wormen. Wat wormen? Fucking wormen. Maar ik ben verkeerd gelopen. Moment. Ja, maar doe dat dan niet. Hey, ga je dat nou mij steken? Hè? Ja. Moet je een paar zweepslagen hebben? Moet je een paar zweepslagen hebben? Wil je zwart in jouw neus? Kijk joh, kom. Yeah. Niet in de lava. You are not free. Just come to here. Get in your prison, you fool. Or else okay, you die. You fool. I'm not a fool, you're a fool. Get inside the prison, bitch. Let me eat. Thank you. Nom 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 nom. Nee. Bedankt voor het kijken naar deze video allemaal. Ik zit ondertussen opgesloten. Bedankt ook voor de 150 abonnees. Op naar de 200, zou ik zeggen. En, geef mij ook abonnees. Ik ben ja, geef hem ook subs. ja. Dus, ik heb leuk ja, bedankt voor het kijken. Tot morgen. Nee, niet tot morgen. Tot volgende week. Ja. En ik zie jullie weer volgende week, inderdaad. Goodbye. Can I now get out? Yes, you can. Maar hey, je naakt mijn shakes voor alle wat je jeurt. Jij hit de club en zomaar waar dat waren.